Ik vond het juist wel wat een oergangsdag. Een buiken, bewolking, wat zinnen en staar gewoon wat minder wind. En dan de komende dagen, ja, gewoon wel is de temperaturen zo om en bij het komende weekend, om en bij de 12 graden in Oudai. Maar er komen wel 12, 3 graden bovenuit. Dus kunnen we gewoon sissen. Ik had al eerder zijn, maaitijd in de jest. Joen en vannacht, eerst nog flink opklarings, later vannacht meer bewolking. Temperaturen 4 rond 6 graden in de kustgebieden en op de eiland zo'n 8 graden. En de wind uit zuidelijke richting naar het zuidoost en die is matig of vrij krachtig, later vannacht. En de sterkste wind natuurlijk in het kustgebied. Morgen, de zin is erbij, maar er is eerst een protte bewolking. Ik denk de meeste zinnen toch wel in de midden. En de temperaturen zijn onnoffelijk. 13, 14 graden. En de wind, nou, die komt uit het eerste naar het zuidoosten waai. Matig en vrij krachtig. De vrij krachtige wind natuurlijk weer in het kust- en watergebied. In de jontijd in de nacht komen ze op mist. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Vrijdag, sneeuw, 2 dagen maar dan 15 graden. Dan kan het op plakken al 16 graden worden. De zinnen erbij, net al te sterke wind, maar toch het nog warmer omveelt. Op sneeuw, ik zinnen, ik bewolking, temperatuur dan nog altijd nog aan de hege kant, 14 graden. Nou ja, dat is waarom nou uit te zien. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.